Deze Nijbouwweek dat nog druk gaan werken wordt, is maar stek en afschermen. Maar het heeft voor de koperdieven geen enkel probleem west. Want ze binnen maar een grote partij kabels uitnaaid. Het giet de dieven vooral aan de binnenkant, want in de kabels zit koper. Ik wist het wel nog een keer, dat is geld. He, dus dit is professioneel werk geweest, want dat kan haast net anders. Koper is momenteel is een hot item. En daar wordt er op zo'n op bouw plakken. En dat wordt gewoon proberen te stellen en mooi te nemen. Je staan bij zo'n haspel, wat het dan aangeeft. En je zegt, het zit hier op bond. En ze loeken dat gewoon van een rollouw. En dan wordt het inladen in de auto en gaan ze voort. En dan strippen ze het thuis, of weet dan ik maar. En dan gaat het hun puur om het koper. Ik ben Spoordel wordt hier iets vaker koper stellen. Hetzelfde gebeurde in de tjerken van Wienjewoud en Haars. Maar de laatste tijd binnen koperdieven hield hij meer actief in de bouw. Dat zou onder oren komen omdat bouwbedrijven bezuinigen op beveiliging. Bouwplakken worden zo een makkelijk doelwit. Nou, we hadden vroeger toch een protte meer opdrachten in de bouw. Als ik zocht naar een 4 lieden, dan doen wij qua percentage volle meer bouwprojecten. Dat is wel weer romroen. Je zou denken dat als er voor zoveel geld om materiaal op de bouw leidt, het inhieren van beveiliging wel uitkent. Maar blijkbaar wordt daar toch net altijd verkeersen. Wij hebben plakken, daar hebben wij dus al beveiliging op. Maar ja, dat gaat ook in de papieren kastje en al je bewaking hebben. Nou ja, ze mensen worden zo toe en ze gewoon van wanneer ben je op de bouw en wanneer net. Dan kun je wel zeggen van ik doe je beveiliging op, heb ik wel hand. En dan rieden ze voort en dan staan ze te wachten zien en dan slaan ze het daar. Dus dat is net altijd een wetter tegen iets. Nevens het beveiligingsbedrijf is videobewaking een prima oplossing. Op een bouw wordt een camera geplaatst en op afstand kan alles in de gaten houden worden. En dat is een stuk goedkoper om die daar deel te zetten. Dan ga je gewoon altijd een tafelsjog. Onze mensen in de centrale in Lauwen die zorgen dat uit. Op het moment dat er verdachte bewegingen binnen registreert hij dat. En kunnen wij direct actie ondernemen. Kosten van deze oplossing zo'n €150 in de week. Maar de beveiliging in actie komen, dan wordt het duurder.